Welkom bij deze allereerste aflevering van Laura's Legendes. Mijn naam is Laura en ik ben je gastvrouw op deze fascinerende reis door de verhalen die het Nederlandse landschap zo rijk en mysterieus maken. Wist je dat Nederland een ontzettend rijke geschiedenis heeft aan verhalen en mysteries? Van oude volksverhalen tot spookachtige legendes. Elke provincie in ons land kent zo zijn eigen collectie van mythes en mysteries. En nu denk je misschien, zijn die verhalen dan echt? Nou, dat is het intrigerende aspect. In veel van deze oude vertellingen schuilt namelijk een kern van waarheid. Maar zoals dat gaat met verhalen die van generatie op generatie worden doorgegeven, ze worden soms aangedikt, aangepast of zelfs verbasterd. Maar dat maakt ze niet minder fascinerend. En of jij ze gelooft, dat mag je zelf beslissen. In een afgelegen hoek van Limburg, waar glooiende heuvels en dichte bossen het landschap beheersten, lag een dorp dat de moderne wereld leek te hebben vergeten. De nachten waren er pikdonker. Er waren geen straatlantaarns om schaduwen te verdrijven. Alleen de sterren en een flikkering van een kaars achter een venster doorbraken de duisternis. De wegen waren modderige paden en de huizen oude houten constructies die onder de druk van de tijd kraakten. Aan de rand van dit dorp, verscholen tussen de bomen, woonde een oude vrouw in een vervallen hut. Ze beweerde dat 's nachts mysterieuze figuren haar huis binnenvlogen om haar voorraden te stelen. De dorpsbewoners negeerden haar verhalen. Tot op een bepaalde herfstnacht de atmosfeer in het dorp veranderde. Een naburige boer kwam op een ochtend het dorp binnenrennen. Zijn gezicht was bleek en zijn ogen stonden wijd open van angst. "Ik heb ze gezien!" Schaduwen die door de lucht vlogen, zo dicht langs de bomen dat ze de bladeren deden ritselen. De sfeer in het dorp werd grimmig. Mensen begonnen zware gordijnen voor hun ramen te hangen en hielden hun kinderen binnen zodra de zon onderging. En toen begonnen de diefstallen. Voorraden eten verdwenen, vee werd gestolen en zelfs de kerkklok, het hart van het dorp, werd op een nacht meegenomen. De dorpsbewoners besloten in te grijpen en gewapend met fakkels hielden ze een nachtwaken. De uren verstreken langzaam. De spanning was om te snijden. En net toen ze dachten dat de nacht hen niets zou brengen, hoorden ze het. Een luid, angstaanjagend gekrijs dat weer klonk door het bos. Toen ze een huiveringwekkend geluid hoorden, volgden ze dat, tot aan de vervallen hut. De oude vrouw stond in de deuropening. Het schijnsel van hun fakkels weerspiegelde in haar angstige ogen. Ze zijn gekomen om het te halen. En net op dat moment zagen de dorpsbewoners schimmen, op dierlijke figuren door de lucht vliegen. En pas toen beseften de dorpelingen de ware aard van deze mysterieuze figuren. Zij waren getuigen geweest van de gevreesde bokkenrijders. De roversbende uit folklore die hun kracht ontlenen aan een pact met de duivel. Het was een donkere herinnering aan de tijden van chaos en bijgeloof die ooit heersten in het zuiden van Limburg. De mythe van de bokkenrijders begon in de grijze schaduwen van de 18e eeuw, in een Limburg waar armoede en onrust de toon zetten. Het was een tijd waarin de lucht zwanger was van wanhoop en de mensen zich in het duister van de nacht waanden, zelfs bij daglicht. Kerken waren gevuld met biddende zielen, maar ook met geruchten over onheilspellende bendes die opereerden in het zuiden van Limburg. Deze bandieten waren niet zomaar criminelen. Hun misdaden waren zo gruwelijk dat het volk begon te geloven dat ze in verbinding stonden met het demonische. Volgens oude vrouwen en dorpsvertellers hadden deze bokkenrijders een duivels pact gesloten. En deze sinistere overeenkomst zou hen macht en onsterfelijkheid verlenen. De lokale bevolking was doodsbang en deed er alles aan om zich te beschermen. Mensen hingen bijvoorbeeld kruizen aan hun deuren en gebruikten wijwater en heilige amuletten om hun huizen te zuiveren. Het gerucht ging dat bokkenrijders niet konden lezen, dus sommige mensen plaatsten zelfs open boeken bij hun deuren om ze af te schrikken. De gemeenschappen stonden op scherp en justitie was genadeloos.
Dorpspleinen werden schafotterreinen waar mensen zich verzamelden. En dan niet voor een markt of voor een viering, maar voor openbare executies. Honderden mensen werden gearresteerd op flinterdunne grond van geruchten en halfslachtige bekentenissen. Martelingen waren aan de orde van de dag. Iedereen moest en zou bekennen. Het concept van de goddeloze eed werd geïntroduceerd. Ik zweer God af en de duivel aan. En met deze rituele afzwering van God en een toewijding aan de duivel dacht men schuldigen te kunnen identificeren. Nou, die krankzinnige jacht die leek sprekend op eerdere heksenjachten die Europa teisterden. Velen werden ter dood veroordeeld en hun namen blijven tot op heden een donkere stempel drukken op de Limburgse geschiedenis. In het 18e-eeuwse Overmaas en Loon zijn 7 vervolgingsperiodes te onderscheiden. De eerste processen vonden plaats van 1743 tot 1745 en de laatste van 1793 tot 1794. Uit het doembeeld van deze periode springen enkele namen naar voren die de wreedheid van de situatie illustreren. Gabriel Brul, een crimineel en vermeend leider van de Bokkenrijders, werd tezamen met 10 andere bendeleden op 10 september 1743 geëxecuteerd. Hij werd opgehangen in het zicht van een bloeddorstige menigte. En dan Geerling Daniels. Hij wist in 1743 aan justitie te ontkomen en begon rond 1749 enkele oude bendeleden te ronselen. En hij slaagde erin om een nieuwe, tweede bende op te richten, waarvan hij onderkapitein werd. Deze bende heeft slechts 3 misdrijven begaan. En de laatste, in Gulpen, is hem fataal geworden. Op de vlucht voor justitie stak hij zichzelf 2 maal in de buik. Hij werd gearresteerd en gedetineerd in kasteel Ter Borg en overleed daar op 28 januari 1751 aan zijn verwondingen. En de meest bekende bokkenrijder is misschien wel Jozef Kirchhoffs. Hij werd op 14 augustus 1771 gearresteerd op verdenking leider te zijn van de bokkenrijders, omdat hij tijdens de verhoren van andere gevangenen regelmatig werd genoemd als aanvoerder of kapitein van de bende. Toen Jozef gedwongen werd om namen te noemen van andere bendeleden, noemde hij de namen van enkele notabelen die boven elke verdenking stonden. Hierdoor hield Kirchhoffs een spiegel voor aan justitie, omdat hij zelf valselijk beschuldigd werd en dat ook zijn ondervragers dit lot zouden kunnen ondergaan. De door hem genoemde namen werden niet aanvaard en aangezien de verdachte zweeg en bleef zwijgen, werd hij gemarteld. Hij kreeg de behandeling met de duimschroeven, de Spaanse laars, de wipgalg en de Judaswieg. Volgens enkele bronnen bekende hij echter niet. Op 4 mei 1772 werd het doodvonnis, gebaseerd op getuigenverklaringen, uitgesproken. En dat was bijzonder. Een verdachte moest namelijk zelf bekend hebben om veroordeeld te kunnen worden. Bovendien werd hij na het doodvonnis alsnog gefolterd. Tegen de aanwezige schout en schepenen sprak hij toen: Mijne heren, hebt gij nu voldoening genoeg? Anders neemt mij en kapt mij van lid tot lid en werpt mij zo op dit vuur. Zo zult ge zo weinig van mij weten als ge tot nog toe vernomen hebt. De legende van de bokkenrijders is nu misschien gereduceerd tot folklore en spookverhalen, maar hun aanwezigheid wordt nog steeds gevoeld. In pubs en hotels die hun naam dragen, in rondleidingen die bezoekers meenemen naar zogenaamde haunted plaatsen en in de verhalen die men elkaar vertelt tijdens de kille herfstavonden. Filmmakers en schrijvers blijven hun verhaal verkennen, waardoor deze schimmige figuren nog steeds leven in de populaire cultuur. Hun legende blijft een fascinerende, zij het duistere, bladzijde in het grote boek van menselijke geschiedenis en folklore. En sommigen zweren dat als de nacht valt over de Limburgse heuvels, er nog steeds schaduwen zijn die zich onverklaarbaar verplaatsen, alsof de bokkenrijders nog steeds onder ons zijn. En dat was het alweer voor deze spannende aflevering van Laura's Legendes. Maar onthoud, achter elke legende schuilt een korreltje waarheid, al is die door de jaren heen misschien wat aangedikt of verdraaid. Als je nou zelf suggesties hebt of andere verhalen kent die we moeten verkennen, laat het ons dan vooral even weten in de comments hieronder. Tot de volgende keer, wanneer we weer een nieuwe provincie induiken op zoek naar Nederlands meest intrigerende legendes. Welterusten, als je durft.